partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Ja, ik ben zeker weer terug bij TV Limburg, bij Limburg Vandaag. En we gaan even over in het Nederlands, want we hebben onze volgende gast hier in tafel zitten. Helemaal uit Utrecht, Erna Temming, hartelijk welkom. We hebben ze juist al gehoord met je nieuwe single. Voor jou is 2012 natuurlijk een fantastisch jaar, eigenlijk een grote doorbraak. Je bent ook genomineerd geweest voor een Buma Award als groot talent van dit jaar. Maar je staat eigenlijk al veel langer op de bühne, toch? Ja, ik zing al een jaar of 20. Maar ik ben dus dit jaar in januari gestart met een solo-carrière. Ja, we kennen jou misschien nog van het Holland Duo. Ja, dat klopt. Dat is natuurlijk heel bekend. Waarom nu een solo-carrière? Nou, het was voor Jan de tijd om weer wat rustiger aan te gaan doen. Jan die wordt 22 december wordt hij 75. Jan is Jan Verhoeven in dit Jan geval. Verhoeven, ja. En ja, voor mij was het eigenlijk net pas begonnen. Dus ja, ik maak een doorstart en dan wel solo. Ja, en wat is dan jouw keuze? Wat is dan jouw muzikale richting? Ligt het een beetje in het verlengde of gaat het helemaal 180 graden de andere kant op? Nee, het blijft eigenlijk een beetje in dezelfde stijl als van het Holland Duo. Dat is gewoon ook mijn muziek, het levenslied. En ja, ik probeer daar natuurlijk nu solo mijn weg in te vinden. Ja, 2012 begon voor jou heel goed. Ja, beschrijf het zelf maar. Je single kwam uit en meteen deed je het goed in de nationale lijsten. Ja, ging helemaal super. Ik kwam inderdaad met de eerste single Ik heb je lief. En ja, dat sloeg gigantisch aan overal. En daar was ik ontzettend trots op. En zo zijn we het hele jaar doorgegaan. Ik ben nu inmiddels met de derde single alweer. En ja, het is gewoon één groot feest. Het is een hele belevenis. Ja, je hebt ook goede tekstschrijvers bij je. Onder andere Emiel Hartkamp. Bekend van het liedje Heb je even voor mij van Frans. Ja, ook. Ja. Heeft hij er ook gemaakt. Waarom samenwerken met hem? Hoe kwam die tot stand? Nou, de samenwerking met Emiel Hartkamp en Norris Pardida, zijn compagnon. Eigenlijk vanaf kleinkind droomde ik er al van dat ik samen met hen mocht werken. En die droom is werkelijkheid geworden. Dus ja, ik ben helemaal super trots. Ja, dan hebben we het levenslied natuurlijk. Ja. We hebben net ook wat kerstmuziek gehoord. Is dat ook een beetje jouw straatje? Of, Ik had het er net toevallig over dat het me zo ontzettend leuk lijkt om eens een kerstalbum te maken. Dus misschien, wie weet, volgend jaar. Dit jaar zit het er niet meer in. Daar zijn we iets te druk voor bezig. Ja. Maar misschien volgend jaar, ja, je weet het niet. Er komt een nieuwe cd aan, hè? Er komt een album aan, ja. En ik kan jullie vertellen dat dat ongeveer eind maart dat die in de winkels ligt. Ja, we hebben hier al wat singles nu van je liggen. We hebben ze juist al gehoord. We mogen er ook een paar weggeven. Heb je een mooie vraag voor de kijkers thuis die de single van Kom Si, Kom Sa graag zouden willen bemachtigen? Ja, ik zou wel van de kijkers willen horen wat mijn geboortestad is. De geboortestad. Het is gezegd, hè? Het is gezegd vandaag. Het is gezegd, ja. Oké, nou, het ligt in ieder geval niet in Limburg, toch? Nee, daar Wat niet. vind je van Limburg eigenlijk, om ook op Ja, te treden? prachtig. De sfeer is hier helemaal geweldig. Ik heb ook een tante en wat nichtjes in Heerlen wonen. Kijk aan. Dus ik kom er wel vaker, maar En ik wie vind het is hier heel mooi. Die Limburgs plat, kent ze een beetje verstaan, ook wil terugkallen. Je kent wel verstaan, maar praten dat gaat niet zo. Dat klinkt een beetje als Sinterklaas. Ja, dat klinkt een beetje apart, hè? Ja. Moet ik maar niet doen. Nee. Je cd heet ook Zo klinkt het leven. Ja. Hoe klinkt het leven voor jou? Gezellig vooral. Dat is dit de tijd. Gezellig hè, en sfeervol, dus ja, ja. Zullen we maar gewoon gaan zingen? Dat is misschien nog het leukste. dat lijkt me leuk. Je eerste single van dit jaar, hoe heet die? Ik heb je lief. Zullen we hier maar gewoon gaan doen? Gaan we doen. Goed, dan gaan we vast gereed staan. Dan komt Rikje nog een keer aan. Dank je. Ja, dus dames en heren, wilt u de single van Erna Temming in bezit krijgen? Dan moet u heel eventjes mailen. Doe dat naar redactie@tvl.nl. Redactie@tvl.nl. En beantwoord dus de vraag, waar komt Erna Temming vandaan? Het is al gezegd, het ligt niet in Limburg. Als u het gemist heeft, even googelen, komt het er zeer zeker wel uit. Tijd voor het te zingen. Dames en heren, een hartelijk applaus voor Erna Temming. Dagen en nachten liet jij me wachten in de eenzaamheid. Was dit mijn leven alleen maar geven, maar
Ik zie nog steeds die lichtjes in jouw ogen. Die vergeet ik van mijn leven niet. Al liet ik mede traan, omdat ik ben gegaan. Al jouw leugens, al jouw liefjes, kon ik echt niet langer aan. Maar ik heb je lief, al heb je mij bedrogen. Jou vergeet ik van mijn leven niet. Ja, dat was Erna Temming met haar tweede nummer van vandaag. En zoals gezegd, we blijven bij de muziek. Want we hebben hier de mannen zitten die misschien wel verantwoordelijk zijn voor de grootste hit van de afgelopen zomer. Met dank aan de NOS die hun single Sky on Fire bombardeerde tot de tune van de Olympische Spelen. Ja, heren, welkom, de Handsome Poets. Ja, dat was volgens mij voor jullie een ultieme droom om de tune te mogen zijn van de Olympische Spelen. Ik begin even bij Tim, de zanger. Ja, nou ja, we hadden niet echt verwacht dat het, hoe groot het eigenlijk was. Maar uiteindelijk was het wel heel gaaf, ja. Ja, want Toen ik we kondig erachter jullie kwamen. natuurlijk ook weer aan als de band van dat nummer. Zo zullen Ja. natuurlijk wel overal worden aangekondigd. Ja, nou ja, het is natuurlijk wel zo dat veel mensen ons kennen van dat nummer. Dus fair enough. Ja, fair enough. Geef de microfoon even door. Hoe kwam het nieuws jullie ter oren dat... ja, het is de eerste keer dat je de microfoon vast hebt natuurlijk. Hij is erg zwaar door dat ding eronder. Hij komt in de plopkap. interviews. Hoe bereiken jullie het nieuws van Sky on Fire wordt de kraker van de NOS deze zomer? Hoe bedoel je? Nou, wanneer hoorde je het nieuws dat dat liedje gekozen werd door de NOS? Nou, dat ging heel losjes en onverwacht. Want wij hadden het nummer gewoon gelanceerd en 3FM pikte het op en die wilde draaien. En Tim is een beetje van de Twitter. En NOS die twitterde of ze het liedje mochten gebruiken. Maar heb je hem geplukt of was het echt spontaan? Nee, dat ging heel spontaan. Zij zeiden van, wat een leuk liedje en zouden het mogen gebruiken. En van het een kwam het ander en we hadden eigenlijk ook niet echt verwacht wat het zou opleveren. We hadden zoiets van, Olympische Spelen, leuk, maar ja, wat levert dat op? Nou, het zal wel... Nou, laten we de vraag even stellen. Wat heeft het jullie opgeleverd? Een hit? Een hit, ja. Maar meer dan dat. Tenminste, jullie naam is toch wel een beetje gevestigd nu. Ja, zeker. Ja, we hadden natuurlijk wel 3FM-publiek en zo, weet je wel. En nu heb je dan toch Nederland 1 kijkers erbij. Een soort van ander publiek eigenlijk weer. Ja, nou Breder publiek, veel breder publiek. Dat is natuurlijk de grote vraag. Hoe hebben jullie zelf die Olympische Spelen beleefd? Want je mag natuurlijk aannemen dat jullie dan ook een keer naar Londen mogen om het liedje daar te zingen. Ja. Maar dat was volgens mij een haasklus, toch? Of niet? Ja, we hadden een optreden hier in Nederland. Dutch Valley, was dat? Slecht geregeld, mannen. Nee, te gek. We voelden ons heel rock'n'roll die dag. We hadden gespeeld, we hoefden onze spullen niet op te ruimen zelf. Dat werd gedaan voor ons, omdat wij moesten het vliegtuig in. Naar Londen. Ja. Dus, en daar hebben we dan gespeeld. En toen de volgende ochtend ook weer terug. In het Holland House? Ja. Dus we hebben alleen het Holland House gezien. Het is mijn eerste keer voor mijn leven in Londen, maar ik heb niks gezien van Londen. En ik heb alleen maar Nederlands gepraat, dus het was En je hebt ook de Limburgse trots Maartje Pauwme niet gezien dan? Nee. Weet je wel wie het is? Ja. En? Te gek. Er wordt tijd om iemand anders wat te vragen, geloof ik. We gaan even terug naar Tim, naar jou. Ja, want natuurlijk, dat is hartstikke mooi. Maar wat hebben jullie verder allemaal dit jaar gedaan? Nou, we zijn echt net klaar met de opname van de tweede cd. Die 1 december... is uitgekomen. Is Dus uitgekomen, hij is al in de winkel, ja. En ja, dat is natuurlijk heel spannend. En we zijn dan net begonnen met de tour die daarbij komt. En ondertussen is het nummer ook in andere landen aangeslagen. Of Sky on Fire in Italië wordt het veel gedraaid. En we zijn een beetje aan het kijken of we over de grenzen kunnen. Dus, maar vooralsnog nu is het gewoon heel spannend. Ja, dat album dat is uit. Dus dan, Het album is uit. De eerste reacties zijn heel positief. Ja, absoluut. Natuurlijk, het is kerstmis. Dus je probeert natuurlijk voor de kerstman nog even aan te bevelen deze dagen. Ja, die heeft hem al. Dus, die heeft hem al. Maar we hebben wel even een puntje van kritiek. Want we hebben namelijk even gekeken naar jullie tourdata voor 2013. Ja. En wat schetst onze verbazing? Jullie laten Limburg helemaal links liggen. Nou, vorige week speelden we in Limburg. Ja, dat klopt. In Geleen. In de Wereldstad. Ja. Maar volgend jaar in jullie clubtour, helaas. Ja, waarom? Nou, we doen maar 8 shows. Want dan, dat is zo bepaald. En wat ik moet wel zeggen, dat we
qua festivals hebben we meestal wel 1/3 ongeveer van de festivals is in Limburg. Dus we komen vast nog wel heel veel in de Ja, je buurt. geeft mij nou een schot voor open doel natuurlijk. Want als je het hebt over festivals en als je het hebt over de volgende stap voor de Handsome Poets, dan is er volgens mij dat grote roze festival met Pinksteren. Ja. Jan Smeets is een trouwe kijker. Dus Oké. dit is nu jullie kans. Gaan jullie naar Pinkpop? Nou ja, dat zouden we heel graag willen. Maar dat is altijd even afwachten natuurlijk. Ja, je bent nu heel netjes. Ik vroeg het je voor de uitzending een beetje terloops. En toen kwam er een antwoord waaruit ik een beetje afleidde van... Ja joh, wij staan er, maar we mogen dat niet zeggen. Nee, dat is sowieso niet zo. Maar het is gewoon heel spannend. We weten het nog niet. Ja. En we zouden het wel heel gaaf vinden. Daar zeg je geen nee tegen, denk ik. Absoluut niet. Nee, dat gaat, Jullie hebben de hele show een beetje gevolgd. Ook wat Limburgs voorbij zien komen. Was het allemaal goed te volgen voor jullie? Moet je misschien even aan hem geven? Want... Nou, nou, nee, ja, bij het eerste interview, toen ging het nogal Limburgs aan toe. Ja. En ik heb een nichtje, die woont in Sittard. En die versta ik ook nooit. Maar ik hoorde net schaaien ouders. Nee, schooien ooiers. schooien ooiers. Gescheiden ouders was het. Ja, schaaien ooiers. Schooien ooiers. Ja, zoiets. Iets. in die Klinkt richting. mooi, hè? Ja, ik dacht iets met ooievaars te maken had, maar dat was dus iets met Nee, gescheiden helaas, ouders. helaas. We gaan terug naar de muziek. Heren, wat is voor jullie nou de droom voor volgend jaar? Ik bedoel, je wilt natuurlijk de volgende stap maken. Pinkpop is al genoemd, maar hoe ziet 2013 er voor jou uit, denk je? Ja, hopelijk heel veel spelen. En in een tourbus naar Italië en weet ik veel wat allemaal. Dat zou wel te gek zijn. Ja, ik heb jullie tourbus gezien. Daar heb je volgens mij al aardig wat kilometers in gemaakt, of niet? Ja, vandaag is de spiegel eraf gevallen. Ja, nee, dat is een mooi busje. Die mogen we lenen van onze lichtman. Daar zijn we heel dankbaar voor. Maar die gaat het niet halen tot Italië, denk ik, nee. Sky on Fire, natuurlijk de grote hit. Staat er op die nieuwe cd de opvolger? Welk nummer moeten wij volgend jaar zomer allemaal gaan draaien? Ik vraag het even aan jou in dit geval. Dat is een moeilijke Zit er vraag. een nieuwe hit tussen? Je kunt dat zelf natuurlijk het beste beoordelen. Lucky One, denk ik. Lucky One? Ja, Dat Lucky gaat hem worden? One. En New Life is nu de single. Ja. En, maar ik denk al volgend jaar misschien Lucky One. Dat zou kunnen. Maar dan wel terug naar Limburg ook, hè, vrienden. Absoluut. Zeker weten. Nou, genoeg gepraat. Ik denk dat het tijd wordt voor muziek. Laten we zeggen dat we gaan beginnen met de nieuwe single. Zullen we dat doen? Dat is misschien wel het mooiste. Dan moeten we die tafel helemaal weghalen. We gaan hier alles weg. oké. Dus ik Ja. ga nu de tijd even vol praten dat jullie helemaal kunnen ombouwen. Dames en heren, ik kondig ze nog een keer mooi voor je aan. De heren van de Handsome Poets, natuurlijk bekend van afgelopen zomer, de hit van de NOS. En misschien wel bekend van komende zomer met dit nummer. Graag jullie applaus voor de Handsome Poets. Midnight show up in flames blows my mind, roll away. Rising tides, rainy day. You're a star far away. Oh, this is your life. Far away, I hear a voice, I can't stay. This is your life on the way. Enjoy the ride. Far away, I hear a voice, I can't stay. This is your life on the way. Enjoy the ride. A visual sensation. My imagination. Wish me luck and wave goodbye. Enjoy the ride. Upside down in a gale, in my palms, Hall of Fame, rolling dice, vision fades, lovers' eyes in a maze. Oh,
enjoy the ride. Far away, I hear a voice, I can't stay. This is your life on the way. Enjoy the Ja, de Hanson Poets, uiteraard laten we het niet gaan voordat ze straks nog even hebben gezongen Sky on Fire. Dus blijf vooral kijken. En dat zometeen. Eerst gaan we met Romeo Sommers, de trendwatcher van de Intratuin, hier door de winkel. En we gaan eens even kijken wat de trends zijn op het gebied van kerst 2012. Crisis of geen crisis, we blijven gewoon kerst vieren. En dat is het mooie natuurlijk. Juist door die crisis gaan we zien dat het veel meer een nostalgische kerst gaat worden. Ja, herinner je nog die kerstboom van toen je een klein kind was? Nou, dat is een van die trends. Welke trends er precies zijn, dat ga ik je laten zien. Dit is de eerste trend, de echte romantische nostalgische kerst. Herken je hem nog, die volle boom, maar nu een beetje in die zachte romantische tinten. En wat zien we daaraan terugkomen? Onder andere dit soort hangornamenten van hout, mooi beschilderd, in dit geval met zo'n engeltje. Een beetje die ambachtelijke romantiek die erin terugkomt. Daarnaast, misschien hebben ze thuis ook nog wel liggen, die bewerkte ballen van vroeger, zoals deze bijvoorbeeld. Die stijltje, dat komt helemaal terug, geeft een beetje die luxe uitstraling. En wat ik zelf wel weer heel leuk vind, zijn de ouderwetse kralensnoeren die heel mooi door die boom gaan en die ook weer een beetje die nostalgie geven. Wil je nou een beetje trendy zijn? 2013 gaan de bloemen het helemaal maken. Dat zie je nu wel in de mode. Je ziet bloemmotieven terugkomen. Dus dan is het best wel mooi om bijvoorbeeld zo'n roos zoals deze met die glitters in de boom te doen. En het nieuwste daarin zijn dit soort takken van die glitterbloemen erin. Die geven dat net dat beetje romantiek, die extra glinstering. Wil je echt trendy zijn, moet deze natuurlijk in die boom. Nou, dit was de nostalgische romantische kerst. Daarnaast zien we als tweede trend echt de warme kerst. Met de kleuren die we echt zo kenmerkend zijn voor de kerst. Het rood. Nou, je ziet het hier. Hier heb je eigenlijk een gevoel van een blokhut. Warme bruin tinten en dat gecombineerd met verschillende tinten in het rood. Daarbij wat grijs gedaan en het witte om het frisse accent te geven. En dan zie je dat het een heel mooi, warm, maar toch eigen tijds beeld gaat geven. Populair in deze trend zijn natuurlijk de geweien die je ziet, zoals hier in deze lamp. Of van die mooie hertenkoppen voor aan de muur. Maar ook de echte nostalgie. Zoals dit bijvoorbeeld, de koekoeksklok. Weer terug van weg geweest. Echt weer de nostalgie, de warmte die we kennen van vroeger. De derde trend is echt sneeuw en wit. Dat wordt echt heel erg populair deze kerst. Combineer dat juist nou met zilver erbij of wat groen accenten en natuur. Dat geeft wel die hele mooie, ja, hoe moet je zeggen, frosted look eigenlijk voor de kerst. En vooral dat natuurlijk is heel belangrijk. Zoals je hier ziet in deze kandelaar. Eigenlijk een oude stronk waaruit die kandelaar is gesneden. Geeft wel dat hele speciale natuurlijke gevoel. En de trend dit jaar natuurlijk, kaarsjes. Overal willen we lichtjes hebben. Het liefst nog een haardvuurtje erbij. Want dat geeft natuurlijk die lekkere sfeer die we met de kerst willen hebben. Zoals je op dat beeld achter mij heel goed kan zien. Wil je nou een wat modernere kerst hebben, dan laten we dat groene weg en dan vervangen we dat groene voor een blauw accent. Dat maakt hem wat cooler. En dan doen we er ook wat koper bij. En dan zie je dat dat een hele verrassende combinatie geeft, zoals in deze boom. Het maakt het wat stijlvoller en misschien wat moderner. Maar wat natuurlijk ook helemaal hip is om in zo'n boom te hangen, zijn dit soort gebreide ornamenten. De gebreide kerstbal was vorig jaar al heel erg hot, maar dat blijft dit jaar. En dan ga je je tafel dekken en dan moet je kijken hoe dit eruit ziet. Zo'n mooie retro klok erin, veel zilver en aluminium accenten en het blauw. Het laatste thema wat we zien is gewoon een thema waarbij alles mag. We gaan gewoon er een hele gezellige kerst van maken. We gaan alles combineren wat we leuk vinden. Wat dingen die we misschien nog van vroeger hadden, wat dingen die we zelf hebben gemaakt en wat nieuwe dingen die we kopen. Een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld zo'n bal als deze. Dit zijn die ouderwetse spiegelballen. Het leuke daarvan is, die zijn nu weer in hippe trendy kleurtjes gemaakt. Die combineren heel erg mooi in dit sfeertje.
Wat ook nieuw is, zijn de transparante ballen. Die zijn dit jaar echt heel erg populair en echt weer vernieuwend. Combineer dat met iets wat je zelf hebt gemaakt en zo maak je gewoon een gezellige eigentijdse kerst. Als je dan eindelijk de keuze hebt gemaakt voor welke trend en welke kleuren je gaat, dan moet je nog kiezen welke boom. Nou, kies je voor gemak, dan is het natuurlijk heel simpel. Dan gaan we voor een kunstkerstboom. Maar wil je de echte nostalgie, dan kiezen we voor de Picea, de ouderwetse kerstboom die we van vroeger kennen. Misschien laat hij iets meer naden vallen dan de Nordman, maar hij heeft wel die echte, authentieke, heerlijke kerstgeur. Ja, en we blijven nog even in kerstsferen, want zoals eerder gezegd, die Mozelzangers zijn hier en ze zijn natuurlijk in kerstsferen. Dus we gaan snel naar de muziek. Het is tijd voor Mary's Boy Child. Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Look and go in Bethlehem, so the Holy Bible says. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. While shepherds walk their flocks by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. For a moment a bird was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy, and all the people shouted, let everyone know, there is hope for all to find peace. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to be a child, not a single room was inside. And then they found a little nook in the stable all forlorn. And in a manger, cold and dark, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, a King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. For a moment a bird was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy, and all the people shouted, let everyone know, there is hope for all to find peace. Oh my Lord, You sent your Son to save us. oh my Lord, Your very self you gave us. oh my Lord, That sin may not enslave us. and love me reign once more. Oh my Lord, When in the crypts they found him, oh my Lord, a golden halo crowned him. oh my Lord, They gave
around and to see him and adore. Oh my Lord, With a child's adoration, oh my Lord, there came great jubilation. oh my Lord, And full of admiration, they realized what they had. oh my Lord, You sent your son to save us. oh my Lord, Your very self you gave us. oh my Lord, That sin may not enslave us. and love me reign once more. Ja, dat waren die Mozelzanger. En je kent ze nog allemaal gaan bezoeken, want komende zondag hebben ze een groot optreden. Kijk even op hun website, dan weet je precies wie en wat. We gaan hier weer met de Biep, want de decembermaand, dat is natuurlijk de tijd van het lezen, van het lekker film kijken. En daar gaan we het over hebben. Dat doen we met Mark Rodeburg van Santa Ceramiek. Welkom. Hi, dank. Ja, de hebt beugbiedig, dvd's biedig en de iPad biedig. Ja, Hoe van wil ze alles. mee beginnen? Ja, de wereld is aan het veranderen. We gaan eens kijken bij de ontwikkelingen op het gebied van de e-books. E-books, oftewel boeken die ze op de computer of op de tablet beter zou kunnen lezen. Elektronische boeken, dat is eigenlijk goed vertaald Nederlands. Een bedreiging aan de ene kant voor de boekenbranche. Want op het moment dat ze een e-book elektronisch digitaal hebben, dan is dat heel gemakkelijk te kopiëren natuurlijk. En terug als bibliotheek natuurlijk ook niet altijd. En als bibliotheek is dat natuurlijk ook aan de ene kant een bedreiging. Aan de andere kant, de vragen komen nu al binnen van klanten. Mobiele e-readers werden verkocht, iPads zijn handig daarvoor. En hoogstwaarschijnlijk is het wel de trend, de richting waar het naartoe gaat. Ja, de kerstman zal weer veel van die apparaten gaan rondbrengen deze dagen. Ja. En dan kent ze dus de boek lezen op een iPad of een e-reader of op de computer. En zijn er veel beuken al voor beschikbaar? Er bestond al aardigheid beuk. In de commerciële boekhandels is al aardigheid beschikbaar. Alleen voor het uitlenen, dat is nog een heel ander verhaal. Want daar zijn de uitgevers zijn er nog redelijk huiverig voor. Die zijn toch bang dat inderdaad hun content dat het gekopieerd kan worden. Er zitten wel beveiligingen op, DRM heet dat. Maar dat kan natuurlijk allemaal gekraakt worden. Dat is een uitdaging. Maar voor de komende maanden, deze maand december en januari, is een grote actie vanuit de bibliotheken. Hoe op verrassende plekken, stations, in de bibliotheken zelf, maar ook in musea. Door weer QR-codes, die vierkante balkjes, zeg maar, die werden daar getoond. En dan kunnen ze met een smartphone of met de iPad kunnen ze... dan heb je zo'n streepjescode, die kunnen ze dan lezen met de telefoon. Ja, en dan kunnen ze op de website doen. En dan kunnen ze op de website doen, Boesebeuk, kunnen ze lezen. Maar er zijn al ontwikkelingen geweest. Dus we proberen toch vanuit de bibliotheken om wel enigszins aan die vraag tegemoet te komen. Er bestaan al schijfjes die we hebben. Dit is een voorbeeld. 5 bloedstollende thrillers als e-book. Ja, op e-book. Deze discus werden gewoon uitgeleend. Die kunnen ze op die eigen computer zetten en vervolgens eventueel op een e-reader plaatsen, zodat ze hem kunnen lezen. Oké, en is het, want ik ben dan een kenner, hè? Ja. Is het prettiger lezen in een boek of toch op ik ben nog wel van het papier. Ik hou er wel van, het in de hang te hebben. Maar het heeft heel veel voordelen, ook met name voor ouderen bijvoorbeeld. De kind redelijk eenvoudig kunnen ze de letters aanpassen. Maken, ja. Precies, het apparaatje is redelijk licht. Op het moment dat ze zo'n beuk en nog die keer moest tillen met de arm, dan is dat natuurlijk ook... ja, plus ik heb zelf ook zo'n apparaatje liggen. Wat ik heel prettig vind, is het tankje vleeg. Dus het is met name s'avonds hoeft geen lampje meer te hebben. Dus wat dat is wel prettig. Op zich ideaal, ja. Maar op zich ben ik nog wel van het papier. Oké, goed. Heb je nog een exemplaar bieden wat ze laten zien? Nou, ik heb bij ons op de website santaceramiek.nl staat een gooi uitleg van alle materialen die beschikbaar zijn. As e-book. Er is ook een galerij, eregalerij is ontwikkeld vanuit de landelijke bibliotheekorganisatie. Er staan 24 klassiekers, Nederlandse klassiekers. Waaronder de Max Havelaar. Ik moet hem even aanzetten. Ja, dat is een schermbeveiliging. Even op de kop. Prettig. Dat werd uitgelagd op dit scherm wat er allemaal beschikbaar is. En dan moet ik nog eens een keer... Normaal op zijn verder liggen. Moet ik eens even goed kijken. Dit is die eregalerij. En door kunnen ze bijvoorbeeld de Max Havelaar, die kunnen ze volledig in beeld krijgen en rustig lezen. Die zijn rechtenvrij, dat zijn geen oude beuk. Want het zit met name in het auteursrechtenverhaal dat die e-books niet zo heel gemakkelijk beschikbaar gesteld werden. Okay. Met een aantal klassiekers, 24 stuks, zijn vrij toegankelijk op onze website te vinden. Duidelijk. Ja. Nou, los van de moderne boeken hebben we natuurlijk ook nog de oudere generatie boeken, om dat zo te zeggen. Hoewel die boeken op zich natuurlijk ook modern zijn. Dat moest natuurlijk ook zeggen, hoe die functie. Welke kan ze aanraden voor onder de kerstboom? Ja, dat is er ene die kunnen we twee delen. Oek de Jong. Een nieuw boek van Oek de Jong.
Pier en Oceaan heet dat. Ja. Het is een ontwikkelingsroman, zoals je dat dan heet. Eigenlijk het leven van een jongeman die geboren werd in begin jaren 50. En uiteindelijk zien ontwikkeling tot volwassenen tot 1970, 1971. Met prachtige beelden, landschapsbeelden. Zo wie dat inderdaad in die tijd, ver gewoon het al bijna vergeten. Ja, ik ben van 1967, dus ik heb dat net niet metgemaakt. Maar met name het tijdsbeeld ook, wie het ik heb net een fragment gelezen, daar ziet immers angst een krant lezen. En die ziet dan aan de krant van, dat is een socialist, dat is fout volk. Dat soort gevoelens. De verzuiling. Ja, dat werd er prachtig zeg maar, in met alle verwoord. respect, dit is dan het boek. Dit zijn er 800 pagina's, zou je me te vertellen. Just, ja. Dan moest je toch een lange kerstvakantie voor hebben, of niet? Ja, of goed lezen. Ja. Maar is dit te doen? Het is verantwoorde literatuur, maar dat moet ook niet te zwaar zijn. Het is prachtig beschreven. Het gaat inderdaad op 3 lijnen, zeg maar. Het is een karakterontwikkeling tussen de zoon en de pap en de mam. Pap is redelijk stevig en dominant. Moeder is ontevreden en onrustig. Neven de tijdsbeelden die geschetst werden en de landschappen die erin voorkomen. Het speelt zich af in Amsterdam en in Friesland en in Zeeland. Dus er is zeer goed doorheen te komen. Oké. Ja, geen enkel probleem. Een aanrader wat tegen betreft? Aanrader. Goed zo. Wat hebben ze verder nog metgebracht? Ik heb nog een hele spannende. Dat heet Geen gemakkelijke dag. Dat is eigenlijk een boek wat geschreven is door een insider, een Navy SEAL. Dat is in mei 2011. De hele wereld is ervan op de hoogte. Osama Bin Laden. Is Osama Bin Laden gepakt, zeg maar, neergeschoten. En een van de SEALs die doorbij waren, die had het volledig beschreven. Vanaf de eerste voorbereidingen tot inderdaad het moment dat ze Osama Bin Laden... Dat zal hem toch niet in dankje afgenomen, of wel? Nee, in Amerika is dat nog wel enige ophef geweest. Sowieso omdat er echt de inside information had gegeven. En dat wiek nog een beetje af van de officiële versie die de regering welke is dat? Mocht je dat vertellen? Of is dat... Nou, dat is, ja, op zich is het is gewoon goed om het door. Het is een hele zakelijke beschrijving. Hè, van gewoon naar binnen en verzetten die en die lampen aan. En op een zeker moment zien ze dus inderdaad immers liggen. Ja, het zou hem kunnen zijn. Ze hebben fotootjes bezig om ze te goed te kunnen identificeren. Vult hem dan op dat de baard erg zwart is, terwijl het eigenlijk grijs zou moeten zijn. Ja, het kan zijn dat het... een goede kapper. Ja, precies. Goed geverfd is. En ze hebben op een zeker moment gaat er dus inderdaad met het water gaat er het gezicht zuiver maken. En constateert dus inderdaad dat Osama Bin Laden is. Weer foto's gemaakt om het inderdaad vast... Maar stel je nog echt dingen in van dit wisten we niet? Of dit is wereldschokkend nieuws? Het zijn nieuwsflashes die verband hebben gekregen. Dat zijn dan items van een halve minuut waarin het een en ander verteld werd. Dit is ook een stevig boek. Dus ik kies een stuk meer details. Ik zou hem ook graag willen lezen. Ja, dus, ken ik me denk dat ik hem gewoon niet opbieden. En aanraaien ook. Ja. Oké, over spannende boeken gesproken. Ja. Dan gaan we even door eigenlijk naar de spannende dvd's. Ja. Want die zijn er. de hebben er in de aanbieding waarvan ze zegt van, dit moeten we allemaal zien. Nou, dit zijn bij ons in de bibliotheek we hebben dvd-speelfilms. Daar hebben we een behoorlijk grote collectie van. En opvallend is dat de laatste tijd alle dvd's met series. En dan met name ook de spannende series wie Dexter, kent ze misschien wel. Die hebben we ook in de bibliotheek. Al die series, seizoenen zeg maar, die werden ook goed geleend. Met flink het reserveringen erop. Dus het is behoorlijk populair. Er is ook eens Borgen, dat is het Scandinavisch. Ook een serie geweest, werd ook goed geleend, flink gereserveerd. En dit is er een die mij op een zeker moment opviel. Detective Montalbano. Ja, ik koos je eerlijk gezegd niet, maar is het de doorsnee maffiafilm of zo? Het gaat inderdaad, het speelt zich af op Sicilië, klopt. Ja. En alle trammeland rond de maffia, die komt daar gegarandeerd wel in beeld. Ook daar, fantastische omschrijving en prachtige beelden van Sicilië. Dus ook een beetje vakantie. Montalbano, Montalbano. Is dat op de Nederlandse tv ook te zien? Want, ja, we werden ook uitgezonden. Het is origineel is het gemaakt door de RAI. Dus het is een originele Italiaans en nog Italiaans gesproken. En Siciliaans gesproken, voor de deskundigen. Okay. Ik zou het verschil niet helemaal kunnen zeggen. Maar is dit voor de Godfather-liefhebbers? Ja, het is een detective. Dus het zit niet van hoe de maffia, maar het is meer de bestrijding van. Ja. En het leuke is daarvan, daar zijn ook beuk van. Want dit is een boek van de betreffende schrijver. Ja. Dat is dus de verfilming. En ik ben erachter gekomen, we hebben zelfs een Italiaanse versie daarvan. Kijk aan. Kijk, van Andrea Camilleri. Griarancini di Montalbano. Kijk aan. Nou, ik weet niet wat ik nu gezegd heb, maar het klinkt heel interessant. En de herkent ze dan. Maar de schap ook in het buitenlandse talen, dus een heel veel beurt. Ja, we hebben ook sowieso in het Duits, Frans en Engels. Denk maar even aan het taalonderwijs. Leerlingen die zullen in ieder geval ook beuken dat soort talen moeten lezen. Maar ook Spaans en Italiaans zijn toch redelijk goed de wereldtalen. Dus daar ben je vooral van alles op aan. Oké, en Dick Best de ganse kerst is straks bezig met beuklezen en dvd's kijken? Of, Als ik dat het niet vergeet. Nee, gaat dit lukken. Nee, dat is 10 dingen te kort voor. Precies. Over spanning gesproken, heb je Olympische Spelen gevolgd? Niet. Niet? Nee. Niet? Heel beperkt. Ja, dus je kent ook de tune van de NOS niet zo? Ik ben er benieuwd naar.
Dan Misschien herkennen. zullen we maar eens even gaan luisteren dan. Want ze zijn hier de Hanson Poets. Trouwens, Mark, bedankt. Zou bieden Graag gedaan. Volgende keer. Tot de volgende keer. De Hanson Poets die zijn er en die brengen natuurlijk ook hun grote hit van het afgelopen jaar. Dames en heren, gerrig applaus voor The Sky on Fire van de Hanson Poets. Wheels keep rolling, sirens howling in the desert. In the desert, you're on the backseat of my car. In a dream, we're gonna watch the stars in a new place. In a new place, we lost track. It doesn't matter, 'cause we are on this road together. Let's start a fire, a fire. New kids coming into town. Let's get together. We take over now. On fire, on fire. New kids coming into town. Let's get together. We take over now. Stakes were high to rise and fall. No more lies, leave it all in the desert. In the desert. Change the world, paint the place. Bring a toast to peas and grays in a new place. In a new place. We lost track. It doesn't matter, 'cause we are on this road together. Let's start a fire, a fire. New kids coming into town. Let's get together. We take over now. On fire, on fire. New kids coming into town. Let's get together. We take over now. We are on this road together. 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 Let's start a fire, a fire. New kids coming into town. Let's get together. We take over now. On fire, on fire. New kids coming into town. Let's get together. We take over now. On fire, on fire. New kids coming into town. Let's get together. We take over now. Ja, de Hanson Poets worden dat. Heren, goede reis terug naar Gouda. Ja, dit wordt de uitzending van Limburg vandaag voor dit moment. Volgende week dan zijn we de ganse week ook weer te gast bij een vestiging van de Intratuin. Zo zitten we maandag in Heerlen. En een van de gasten is dan de internationale choreograaf Joost Vrouwenraad. Dus zeker weer reden om te kijken. Voor nu een heel fijn weekend en Geer, tot maandag. Hoi. Partner van Limburg vandaag is Intratuin.